ik ook ben. Je bent ook daar. En al wins me is in wedstrijd tapu. You stensa, de awang say, broka beton. Opo mi tong tong. Prikkels die als honingzoetige klanken stil. Timing aan de same scheme. Misschien. Time on the cool fit me eye. Ik zie het. Oh, ik zie wat dat means. Oh, na je me fit me bij. Ik hoop het. Dan van jullie allemaal. Ik ben Ik heb het over die vieze poep. Die poep die uit je systeem moet. Die shit die je achterhoudt in het leven. Laat het gaan. 2015 komt eraan. Suriname, was in de shit. Vrij van armoede. Vrij van zware tijdenproeven. Free from jealousy. Vrij van alleen Libi. Wij kunnen het zelf. We are free. Grasalco, a.k.a. Frank Asset. Zal de wereld veranderen als ik verander? De wereld draait door. Alles gaat door. Kijk, zoveel mensen streven. Hè? Ja, ze streven. En wij zitten gewoon hier te beven. Sommige kinderen kunnen niet eens leven. Niets. Van het geld dat er verdiend wordt. Kinderen kunnen niet naar school, mama heeft geen geld en papa ook niet. Kijk, al ben je doof, brada. Dit is niet hoe het hoort. En we wisten niet dat we dit zouden hebben met elkaar. Maar dit, wat wij hier hebben en wat wij nu met elkaar delen is geweldig. Het is magisch, het is iets dat we nooit meer moeten vergeten. En ik wil gewoon dat jullie blij zijn en een beetje lachen vandaag en al je zorgen achterlaten en gewoon altijd een voorbeeld willen zijn voor iedereen. Jouw valse klanken die mij hard doet zingen. Verliefd op de erotiek die ons bindt. Mijn ogen spieren van genot als zij langs me. Liefde scherp als een mes. Dus je liet me in de steek. Discussies als kippen. Konden niets meer van elkaar pikken. Schatje, nu ben je weg. En moet ik de pijn slikken. Geef me een kalpol. Geef me medicijn. Zodat ik weer mezelf kan zijn. How would you like it, huh? If you were just minding your own business and some tree decides to kill you. She beats you up with her many branches. By this, she's not finished with you. She eats you, builds tables, houses, ladders, and chairs out of your body parts. Do we respect nature? Make-up te veel, wave te veel, wenkbrauwen te veel, wimpers te veel, lipstick te veel, gepompte borsten ook te veel, billenpads te veel, latex corset te veel, nagellak te veel, teennagellak te veel. Schatje, die veel voor weg. Jouw schoonheid natuurlijk zoals het geboren was. De schoonheid die een baby klein tijdens de geboorte. Jij bent van mij, zei mama. Het schoonste meisje van het land. Rennend op het erf, vallend in het zand. Een beetje vies, maar dat hoort erbij. Jouw schoonheid blijft voor altijd. Maar dan gewoon ineens ben je ontevreden met jezelf. Jouw uiterlijk die God gegeven is aan jou. Je bent nep. Jouw schoonheid stikken. Achter een dikke laag met